Goedemiddag volgers, goedemiddag. Alasan Boom, we zijn zaterdagmiddag. En aan allemaal volgers ook, goedemiddag. Many thanks dat jullie me volgen. Ja, heel wat nieuws voor de week. Wat interessante zaken heeft staan in haar kondre. Maar Isabi, ik heb het ook vaker gezegd. En misschien wat poco ook toe, hè. We moeten oppassen met een aantal dingen. Maar volgens mij gaat het op een gebied dat hij, want we lot development nieuws zijn kon, walo, sanai wakano de. En we moeten lukken. Maar mensen, consumenten klagen, die zij klagen. Heb je ook een ministerie van HI. Alles zo sanai op sadrape toe. Maar we gaan op onderzoek nou uit, toch? Auto item, maar we beginnen een item die is voorzien. Smij klagen, worst dat, kousenband dat. Al jaren klagen we. Sam do a wikidisi. Mi go naar de worstman voorzien. Mi go buy worst voor presi. Dan heb ik kota worst. Alla soort pisci zo bigi alla mala. Ik heb 4 plaatsen gekocht. Dus voor prijs mi bij worst. Je maakt korting, mi pay 3,50 na wang, trouwens 4,50. Trouwens 4,50, trouwens 5 golo. Wat pisi. Mi chareka also, dan wegi de worst. Waroko sa minister fu HI, moest door het ministerie. Kom dat ik minister. Maar minister hij draait. Alle de worst, gewicht. Een verschil. Dus sta worst man zero een PC worst gi, dan wana kotak 20 gram, atrawana 18 gram, atrawana 19 gram. Maar moro mooi wan sam koshi, tak de worst tref a gewicht, een verschil. Trawa moro voor brede, trawa moro voor buskutu, trawa abso blong. Ja, ministerie voor HI. Want die tek bijna 1500 euro bakap naar 1000 euro voor mij. Bijna 50 maar is doen een camera daarbij. Ze doen niets. Begin zenden go onderzoek. Wat trouw onderzoek sami doen baka. Ik heb 5 plaatsen kousenband gekocht. De bundel. 4 golo, 5 golo, 6 golo. Allemaal een verschil. Gewicht. Ik zou onlangs misschien 3 of 4 briefing ba. Sinds op mijn minister zak badape. Maar men komt op van consument hoor, minister van HI, ministerie van HI. Mi hoop, want mi hoor mi ati no de, maar fishi den nieuws samen kisi. Mi hoop dat een nieuw minister zij kon, want meneer Madrak de tovenaar, meer dat hij kon in assemblee, dan de 225 of 300 sting of 210 sting. Want hij is niet zo oninteressant nu.
Ja, volgens mij in bedankt. Ja, ama je degrit. Dus, taekwondo of zei je doe meer, want je taekwondo. Want agi alles wat op het ministerie, je nga directeur, si Tico of Tico vastmaning. De nesre mi nou onthouden. Want er moet gewoon een nieuwe wind bij HI komen. Jullie moeten allemaal weg. Weg, jullie allemaal. Dat moeten jullie doen. Maar goed, mi op dat kan nieuw minister zei kom. Want mi heret tak van het druk. Want toen man drap ik ba. Dat je aan directielid. Ze hebben gedupeerd maar. Ik heb het ook gehoord. Mi jerek batok. Maar goed. Nog een maandje of 2. Dat heer show vond ba. Dat bedankt. Maar. Van Shang no. En nesref mi no onto. Dus. Amat dis jong. Je hebt HI helemaal kapot gemaakt. Rommel, rotzooi. Dus een minister zou grappen. Zo ruim op otek 2 jaar volgens mij. Zo ruim op. Je hebt er rommel van gemaakt. Dat je wankos donen 225 sting. G amasa da grond op 3000. Nanga dames op 4000 of 800 sting. Jong bedankt. Geef de man dat kans. Geef de man dat kans. Mek de man go leren van je horen. Want you, wat ga je daar betekenen? Want Mikoshi ook toe tak ja, jong, alle deze aan mijn vraag op toch. Tak je na, van de consul no, of consul-generaal no, voor Tsjechië. Je mag tak Tsjechisch. Jo, ik kostree aan tak aan Tsjechisch aan meer. Dus daarom begrijp ik al die corrupte dingen ook hoor. Maar goed. Ai boy jong. We gisma spijden na kondre die zeggen. Dus ik hoop dat de minister voor HI of doen aan de consumenten. Ik heb altijd gepleit dat laat alles per gewicht verkocht worden. Groente per gewicht, worst per gewicht, lumpia per gewicht, alles aan per gewicht. Ik ben gewoon fris per gewicht. Wat we voor de consument. Want mij moest horen naar mijn regels. Internationaal en nationaal. Maar nationaal, wat ministerie dat heeft HI. Next. Je doet dat, je zit daar om te zitten. Je zit daar om te vergaderen. Jongen, broka ministerie er 9 jaar lang. Change zou je change hebben. Maar heb je voor me, ik heb een tak bepalen sani. Maar ja, maar heb je chocolade mars herde. Herde met je chocolade mars. Maar goed. Wat trattorio. Dus eigenlijk bijna hard. Ik heb altijd problemen met mijn hart. Ja, en als krijg nationaal, internationaal. Mijn sap even merk op mensen. Daar heb ik het over dat NPS bo mopo uit de heercoalitie zei kon. Wel jaren no. Mi onderschatten zijn. Mi weet ik ik heb NPS go oppositie. Dat is een oppositie gaan. Dat is een ba. Maar moet je gewoon. Kom dat nationaal. A koers kring. A koers begwa 13-25 mi bij. Wel, piste asan coin Star News en alle soort nieuws. Isa amena koers begigo 14-50, 15-50, 16-20. Trouwens, ik zeg 16-50. Maar midden bij de 15-50 ete. Dus NPS tak anede. Wan pure NPS. A koers krijg binnen wan 3 uur a koers krijg. Want ik ben al de hele dag bezig daarmee. Miskrekeren. Dat nou bij de ala. Hele maar oké, ano mag. Internationaal, de telefoons aan bij kiezen voor 3 of voor investeren. Maar dat bedankt, even naar soare, even naar systeem dat die. Sami wan tak na nga boskopu disi. Tak leiders, isap mi take o melesi. Uno abi 3 agenda. Uno abi 5 agenda. Nanga 5 fesi, nanga 3 fesi. Ano zomaar met takke. We moeten opletten
Want buitenland, luku na boeverrekijker. En op Chimang investeerders, we onderzoek, wat is zo belangrijk dat strana abi, dat de mij luku zo valk, jong. Internationaal, yo, NPS trango ya. NPS, yo, me onderschat no, jong. Mami chita ku trangai, na de 3 ita zo abi, utranga. Mine slay mera, mo bigi tego no wat. Metak fa de sande. Trama mak wurak, want trama wurak nam tapu mitantaki. Mina red Suriname. Wa mere wa lo minister e kong. Wa lo minister. En moet tegen nu. En ik ga blijven zeggen, volgers. Ik ga blijven zeggen. Mi o luku ala minister. Mo luku ding. Munde DNA o laten toe. Mi hoop dat alle de DNA-leden u horen nou internationale regels. Wat u sabi toch? Wat lees moest meki DNA X, zij abi. Ome auto yabi. Ome stikten yabi. Ome jari yabi. Internationale waktu tak palai sera. Mina sab efu de wekis mil, maar mekis internationale mil toe. Alla ministers, unavgo bigi poti, Yoshifa de mo tapuno ala de olofuno. Tweetak. International o tapu olo. International o tapu olo. Lukbung. Dus a president zei kong, bigi ala DNA-leden sa o toegelaten, de mop sa gooi na a nyaulo, a bigi pang, a bigi kuku, international e lukuno. Wat u sapta kum registreer toch? U sabi toch? Die uno informatie, is al een maf inlichtingen die is eigenlijk jaso gi buitenland. Uno sabi no? Lukbong. U begin, bisa smote kalede, maar u begin go registreren. Je chiffon mail o kong, of een opdracht o contact, pedes aan dat idee. Want er zijn CARICOM-regels, er zijn internationale regels. Minogo hoor bezig naar een ding, maar alle DNA-leden die nu binnen gaan, moeten een lijst opmaken. De mekwa lijst, contact grat hari. If je 60 auto, poti. If je 10 stichting, poti. En nog denk je dat je op een stichting, tap familie neemt, dat je gewoon notaris. Want dat de mij lukken toe. Dat de mij teken was aan notaris, dat mij chibra papira, dat de mannen dat maakt timoro, dat man eigenaar van stichting. Die mannen willen allemaal al door hoor. Allemaal. U kan doen, maar je kan begin sabi, tak de mij registreer uno. En wanneer de mo kleo uit. Te kwais op sa. Ishi mine tak next, mine was sut ala agra ete. International. De waktunu. Wan fru wang de waktunu. Ishi we kwa isi. De man me kwam bukuk ba. Oh, hij wat DNA. Wat heeft hij? Wie is zijn vriendenkring? Wie is zijn familie? Wie is neef? Wie is nicht? Brada. Ik weet waarover ik praat. Mi kan taki. Dus mensen, mi hoop, want de man belooft voor transparantie toch? Red Suriname. Gide man makte. En te de man jo makte. Dom sora volk toe. U eerlijk. Dom sora volk. No bigi bari. Want mi volk want to en kan taxik ba na diana. De gekozen diana. Dadelijk is je om een auto lang om een osso do abi. Teki ay luku. Want de kapitalisten gaat om belangen hè. Aher sandis van olie. Na kapitalist. Ya pwa tumang.
Yawa tumang to. Sorry. Yawa tumang. Sorry ba? Ano corona era? Na spanning. Isabi, wama da Afrika tu, da malema, mina sabi fola kama. Ama take walisi. Tak na drifo gudumang e kirwa kondre. Na net soja, na macht en politiek, wie speelt er mee? Smile hij eronder? Florasma, Latoursma, Geiersweidsma, Toekomstma, Rangu, Flora. Na de man dat hij eronder. Na de 10 gezinnen, sa paarse regering hebben beloofd dat we gaan de gezinnen, sorry, we gaan ze uit het huis halen, want 5 gezinnen tangan nu next. Zo buiten meid, binnen meid, die meid de loyaal, of me ganga meneer X, we kiezen oso. We lukken om oso leveren, want de normaal pay moro. Ze gaan niet meer kunnen betalen. Ze gaan niet meer kunnen betalen. En daarom is taki, want me jere waloning, die otro minister voor Financiën, dat otro minister, mino takete. Maar me lurwa aantal. Me lurwa aantal. Je mag sabi. Want me sab tak trawan bigi wa bay das na nga yas. Tapuera. Ishi van me takwang ono to. 5 jaar heeft ze dadelijk, woem! En de president zou de, nou maar dat was je probleem. Lek van de minister, dan gaat de voerman gebouwd dat probleem. Ja toch? Nou wat top toch? Dus maar, sabi de 2012, iwa vergadering. Dat pena stupu, met teiren taki. Is je de 16 man die zou komen. Na Samsung 92 gaat te kunnen. En dat is zo. Dus eigenlijk moet je bel. Wacht, mo bella maar dadelijk. Mo aksama ote amo konja. Mo aksama man to man. Mi hoop dat ik take op. Mo lek van bij konja la tour. Want hij is geen president meer toch. Mo aksama. Mo bella man. Mo look even take a telefoon op. Je hebt 3 nummer 5. Mo bel op de nummer dadelijk. Alla de sam takiko uit. Lek van mij tegen jou man. Een natuur opportunelijk president. Een natuur opportunelijk vice-president. Je maar doe niks naar een natuur. En als je gaat tegen natuur. 1, 2 jaren. De wansan hebben karma. A karma o teki brada. If je gaat tegen natuur. Want ik vind dat idee. Want kapitalisten. En teka besluit je tegen de natuur. Teki eigenlijk. Mek a natuur doe roko. Mek a natuur doe roko. Is je sa kapitalisme doen nga mi papa. Waso me karaman. Mi papa. Papa bauta. Ale jay na camera ubes do era. Na in sabi. Wang sabi sari sabi. Mo carne no. Ale jay onderhand lebe do tok. Tere babe wa mo po 8 partay. Des man sa sab na in. Aksi na in. Aksi wang sabi sari. Isabi tok pa. Ale jay na camera tok. A camera ka taki. Abo taki era. Maar goed. Dus met de leider zei kong. No, de maji Orange Movement. Orange Movement, Red Suriname. De alamasa stem. Isa mes ma. NPS ma stem tap Red Suriname. Mi takawon tutok. Percelo hur abo per stem tap Red Suriname. Mi takawon ang tabaroy. Mi stem Red Suriname era. Mi tak bong. Ma de kritisch toe. Want trouw bigi bari. Tak na de steen af eng.
Het is van mij. Het is van ons. Ze hebben op mij gestemd. Wel, mijn chocolade Mars. Ik mag sap dat hij. Lek van mij tegen want toesma. Sabe moppen uit Abob. Accident mi tegen den toe. Mi tak no wama no stem juno. Uno ka ise mi. Uno ko actief mi kon join umu. Join. Want we dede in a film. Sap sanga ding. Ano dede in a film. Klari. En Woodley. Na mi getuigen na nga suka. Ako. If we sap Woodley fa Abob na nga suka. Accident. Sam tegen den. Tide me shi. Daarom mi reageer tapu app toch. Allemaal een app mi. Allemaal sabi gua aba mi barding. Mi tak asanse do. Uno kanyang voorzitter mo. En voorzitter suku. Voorzitter look of de manati. Dat is een karma toe. Look boeren. Daarom het tijd aki. Leiders. 2020 mo lukun fini. Mo lukun fini. Wana red Suriname udera. Ook bananga de sansa we do. Luku dape. One day one fout make young. Adala oponanga tukolu. One day. Mistress Kreki. Mi hoor mi edemita mi gado safe sayong. If it's telefoontjes. Brada. Miskin gro. Miskin gro. De masa wakangami. De sapsami abi. Miskin gro. Mi tak boy. 3 status me kasandati. De safe sayong. Pa makti de yon. Uno me grap. A bevolking disi. A de tejaf dera. Ishi de man yama ete wamutumu. U honest na nga volk. U tak na nga volk era. U tak na nga volk. Baya, isabi, ang moeilijk zo leesige leiders. Maar leiders moeten maar begrijpen dat het terren ook al los op. No mek media law unom, no mek uno go do sensatie. Het is niet nodig. A kondre ondernemersleider onder. De chimay leider onder. De chimang. Maar goed. No een trator is aan koshi. Isabi. First lady. Nieuwe first lady. Ja. Nieuwe first lady. Nieuwe first lady. Nieuwe first lady. Smago do donatie baya. Heel goed hoor. No doubts. Maar dan heb ik een negatief bericht. Mina sabada mera. Maar wan mo gonen. Zeker. Isa tak ma. De mataka amansa. Te wan san def taki me go taki to. Dan begin krakas ma af. Gaat ze geld ontvangen, gaat ze niet ontvangen. Miller was in politiek. En Herrenberg leer me. Vanaf mijn 21ste jaar. Amatei mi was niet. Iedereen die politiek in het politiek veld komt. Die heb ik tekwan schrijf. Die heb ik schrijven aan neem vastma. Waar rechter komt. Heb ik de politiek. Heb ik schrijven. En mijn volga dame die zie. Sinds mijn jaren. Dat hij stuka rechter aan de zand. De brokasma. Om de eerlijk te talk. Uno genasma. Waarom? Dan moet takken. Omdat ze niet op mij lijkt. Omdat ze toevallig wederhelft is van Santoki. Uno deso jong. U genasma. Maar Sammy wat tegen nu? Wel, beter ook iemand first lady die Sierra. Me kan tegen you. Maar zo'n dik schrijven. Mina alasan, ala mij volg mij schrijven.
Tego politiek mo sa na kusing leri. If you na Marinus Bay, me onderzoek alles aan peyetang, o me vrouw yabi, o me pchi, alles aan me do. Dat de, so de ma leer me. Ano, opleiding. Daarom het tak bepalen sani. Daarom het tak counter me no. En mijn vergelijking. Na first lady no. En mijn denk dat ik first lady doe ooit era. Wat dat Connie? Mevrouwtje Connie Wreed. Ja toch? A Connie. Informatie. Connie. Dat zeide me nog gun in. Dat zeide aan een mag kies wat salaris. Wie zeide u tegi me. If bosje be ma doe bosje mek ome ma mek rommel. Los fu respecti die president Venetiaan en een vrouw. Respect daar. Maar vanaf dat pep, zei dat pep. Mina denk dat ik first is op dat bel. Van minister net Dodson. Wat voor rotje haal je? Die vergunning moet in orde gemaakt worden. Mina denk je. Of bel wat minister Rigeri. Bel wat ambassadeur. What are you thinking? The money is my money. It's gift. It's not gift. It's my money. Aso be Rigeri era. Uno sabi. Mina denk dat first lady is wat doen era. Want ze weet wel hoe het hoort. Zeker weten. Zeker weten. Dus, uno bigi script sani, fu pot, luku fosi. Baka wan yari, dan mo meko evaluatie, dan mo teda, oh no, asma fout era. Of asma bumoro. Want na mevrouw Venetiaan, nationaal en internationaal, dan want toen moet ik me kwalen. Communicatie. Saptakang alibisma. Saptakang alibisma. Ano lekwan damo. Sabi siya pangigo. Fu class kreeg. Na kabinet. Mina denk dat kan universiteit bedoelen. Dat gooi het in die vuilniston. Gooi het. Vrede zo. Vrede zo. I trowe wan pangi wan smacha wan pangi gina nga ala respecti je you. Kote ke na wan fake news era baya. Na wan fake news. Na wan fake news era. Dai tega affaire. Gooi het daar in die ton. Gooi het. Gaan we zo met mensen om? Mina denk ik kan nieuw first leader doen era. Want dat kon niet op asabi. Diplomatisch. Dus mensen, uno begin beoordeelsma, ja, gun asma. Gun alasma, sa van boom bedoeling. En dan van een kieswan salaris, dan misa me kwan stek ten verzamel money me kago doen sociaal roko, ja? Want me gunnen wel. Want dit Nobel minister, of bel een directeur ROGB, ik kom je daar klappen. No meer het atrong. Yo mi kiswan brief jong. Asma kiswan miljoen of asma tron directeur geles no. Laatste moment. Ook toe zoiets, maar goed. Maar nieuwe first lady, ik was je toekomst hoor, goede toekomst. Mekis refi. Nieuwe first lady, Mekis refi. Want je communiceert goed. Maar in ieder geval, je hebt een nieuw first lady. Die doksa, masala, ga je komen eten hoor. Want je weet toch, op de vlucht, je volg je toch. Je weet goede masala doks te maken, dus daarom ga ik bij je komen. Una sabus refi ma. Ik heb je gevolgd. Dus ik ga die doksa komen eten. Ik ga de president vragen van Ambora doksa, dan moet je filmen doksa. Nieuw first lady, Clara doksa Jimmy Meko. Yang. Ja, we hebben de first lady gehad.
Ik zei, mijn nak wat je zei, want ik heb uitgebreid, joh. Kan je? Dat kan je ja. Maar ik zal samen doen, mensen. Ik ga een nieuwe page maken. En een page dat ik heb foto's vanaf 19... Wat denk? Heb je de staan vaste beweging, no? Ja, heb ik foto's tot 2010, 11. Maar scan alle de foto. De man zei dat niet, want altijd een man en een wie bent u eigenlijk? Alle de foto. Mo poti. Maar met qua page, jongen, even je foto, archief. De lijkt gevaarlijk. Dat was je alle de man. De rest man zijn stap mee. Vanaf staan van alle foto mo potief mee. Alamala. Dan alle den man. Alamala. Alle foto mo poti. Vanaf staan vast te bewegen te NDP ko alasani. Alle de man hebben de eerste lijst NDP de DNA-kandidaten. Dan de alamala mo poti. Alasami abjasonami. Mo pot ding. Alle de vergaderingen naar binnenland. Alamala. Nationaal. Mo pot juno. Dat na 100, o tek chite mi go bij scanner. Dan ga je zo staan dat die. Maar mi lai materiaal voor zo no. De man zijn sap NDP. De helikopters voller. De helikopters zijn freekong. Zijn ook kies nog een opleiding naar NDP. Was alleen maar graaiers. Alleen maar graaiers. U broka kondre bakan be baru no. Teme tego no. Taka DNP groep bo broko no. Uno brip mi tok. Uno brip la kentok. U broko NDP. Maar boom. De tenminste aantal les geleerd. Misigawa pay me voor de. Pay me voor de. Abu Dhabi. Pay you me voor de. Op een me voor tegen meer. Me bigi tego no. En op het man tak laulau sani. Want me luku no. Net zoals ma kontok. Me saramaka. Dat moet sluiten af naar hadisi. Mr. Ramaka, een geweldige deskundige. Voorzitter, je hebt alle soort type mensen. Isap samotegi. Dan gaan we mijn steek, want 200 zoveel, no? Of 300 steek. Ja. Ay, baya. Gewoon takwan toestaan, maar goed. Maar ik weet niet, helemaal niet lukken bij het aan maar het rettenproject of het aan Saramaka. Ik moet even kijken waar ze is hoor. Voor mij maar het rettenproject, want ze probeerden mensen te regelen bij wegenautoriteit. Weet je, en van die vrouwen daar en vrouwen daar. En daar en daar en die en daar. Maar goed, Mr. Ramaka. Wiskundige deskundige. Je hebt alle soort type leerlingen en type mensen. Maar eigenlijk is dat geen fout. Is dat geen fout. Dus je zou best doen toch? Je best doen zo toch? Dat links wie voorzitter is doen toch? Dat rechts maar is doen? Eigenlijk, je moet betekenen voorzitter. Als ik rechts van me kijk, heb je ongeveer 5 type mensen. Je hebt mensen daar die stelen. Je hebt mensen daar die doen alsof ze stelen. En je hebt mensen daar die ook dieftig bezig zijn. En je hebt ook mensen daar die proberen te stelen. Maar ze kunnen niet stelen, voorzitter. Dus voorzitter, die type mensen, wiskundig, want ik ben niet binnengekomen. Ik vind het jammer, voorzitter. Want die hoge hakken en die D-Max'en, weet je, wat te weten. Vanaf dag 1 heb ik jullie laten volgen. Vanaf dag 1. Wiskundige. Van Saramaka. Mr. Ramaka. Kan je me antwoord geven? Voorzitter? Rechtstop. Dieftige.
Dus ik ben qua fout toch, Mr. Ramaka? Mr. Ramaka, wat heb je voor Saramaka gedaan? Hoeveel percelen heb je gestolen? Hoeveel percelen heb je op stichtingnaam gezet? Hoeveel mensen heb je aan het werk gezet die geen werk hebben, want er moet nog tafel en stoel gekocht worden? Hoeveel mensen heb je bij OW gezet? Hoeveel mensen heb je bij Wegenautoriteit gezet? Hoeveel mensen heb je... Hoeveel leegkoppen heb je gezet? Al die wiskundigen van jou. Dat moet je aan me komen zeggen, Mr. Ramaka. Met je 200 zoveel stemmen. Jullie van de DNP. Want al deze gedragingen zijn van de DNP toch. Met tegi waf komen we in dat ik iemand lukus aan die zou doen. Alles aan komt uit. Seki S. Gismasha Internationaal. Wat EU bel me tak jongen, who is this miss? Als er een foto geeft, me tak don't worry. She is one of the best here. Yeah, she one of the best. Well, Sasmaf International app me. Je bent een vergadering toch? Je bent goed toch? Zogenaamd. Nou, met me pot des aan via Miss Saramaka. Gie international ook toe Sheng, jong. Neem jullie wat goede adviseurs mee hoor, wanneer je gaat. Want je bent zomaar de NDP komen breken. Zomaar. Ik actie en een verkiezing voor NDP Koluku. Maar goed, met Saramaka. Mama pokugi jongen, mama pokugi. Mama pokugi. Saramaka. Dan arki met Saramaka, arki. Dan ga ik hiermee moet tapu wat aan een bel lang. Maar op tafel lag me, u share. Ja. En ik wil jullie bedanken. Desma zei Lukumino. Later is maar Luku Gomoro met drop en jajuno. Ik hoop dat jullie me nog informatie geven. Want die pakira en pingos van me werken dag en nacht. Dag en nacht de roko. Dus met Saramaka. Moet draaien poko dis gara. Arki. Im arka poko disi. Papoku de mikado. Papoku de. Apoku no one play to. Papoku de. Arki. Mr. Ramaka hier toch? Nou, hiermee ga ik beëindigen mensen. Op prettige avond. Voorzichtig met corona. Hou afstand. Ik ben heel gauw terug. Ja, met het developer nieuws. Thank you. Ciao, ciao.